Goedenavond, het is zondag 3 augustus en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Zo'n 2500 mensen schuiven vandaag bij elkaar aan tafel om te eten voor het goede doel. Het is de 15e editie van het Zomerbenefietfeest hier in de Renesse. En de vrijwilligers pakken ieder jaar steeds iets groter uit. Sowieso 2 hele grote luchtkussens extra, 30 tafels en stoelen extra, weer meer vrijwilligers en heel veel meer sponsors. Dit jaar als we ergens binnenkwamen lag de prijs al klaar zonder dat we erom hoefden te vragen. En ja, dat maakt het natuurlijk helemaal makkelijk. Joppa van den Houten, u bent al 15 jaar vrijwilliger hier bij dit feest. Waarom zo lang? Ja, het is zo'n enorm feest. Het is één grote familie. Ik ben er ooit 1 keer geweest om te eten en toen was ik er gelijk zo door aangestoken dat ik gelijk mijn eigen opgegeven heb als vrijwilliger. Braberschot runt eigenlijk een camping, dus dan is zo'n groot feest erbij soms een uitdaging. We hebben ook campinggasten die nu boeken voor het Mosselfeest. En we hebben gewoon Duitse campinggasten en hier ook campinggasten die meehelpen in het Mosselfeest. Dus men weet niet beter dan bij ons op de camping van joh, die week moet je ze eigenlijk liever maar niet storen, want dan hebben ze het eigenlijk een beetje te druk. De organisatie hoopt dit jaar €35.000 op te halen. Het volledige bedrag gaat naar Stichting Vakantiehuis Turendrit, die vakanties organiseren voor gezinnen met een ernstig ziek kind. Met grijpers en vuilniszakken in de aanslag is in Zeeland de landelijke Beach Clean-up Tour begonnen. Tot 6 augustus trekken vrijwilligers langs de Zeeuwse kust met speciale aandacht voor de hardnekkige peukenplaag. We zien dat het helaas nog steeds nodig is om de stranden schoon te maken. En er ligt nog steeds veel afval, waaronder ook de peuken. Dat is nog het meest gevonden afvalitem op de toeristische stranden. Dus daar zetten we dit jaar ook weer op in. Vorig jaar werden tijdens de schoonmaakactie zo'n 70.000 peuken opgeraapt. En ook dit jaar hebben de vrijwilligers er hun handen vol aan. Ik vind het eigenlijk niet zo echt heel leuk als ik een peuk zie, maar ik raap het dan wel snel op, want ik vind het wel erg. Dan denk ik, ja, neem het gewoon mee en gooi het thuis weg. Of zoek even een afvalbak of zo, neem iets mee waar je het in kan doen. Want het is gewoon zo vies en schadelijk en het ziet er ook heel armoedig uit, vind ik. Om iets aan het peukenprobleem te doen, startte de stichting dit jaar een petitie. Volgens hen is het belangrijk de oproep tegen peuken keer op keer te blijven herhalen. Stel, u gaat volgend weekend met uw vriendinnen naar het strand en uw beste vriendin steekt een sigaretje op. Wat zegt u dan? Dan zeg ik van, zou je die peuk dan wel mee willen nemen? Maar dat weten ze inmiddels dat ze dat moeten doen, ja. Na de Zeeuwse stranden gaat de schoonmaakactie verder langs de rest van de Nederlandse kust. Een buurtsuper open houden met vrijwilligers. Het lukt in veel dorpen in Zeeland niet. Maar hier in Cats wel. Ze doen dat samen met de Albert Heijn. 6 jaar geleden zijn ze begonnen en het is nog steeds een groot succes. Vrijwilligers weten wel waarom. Het voor en het door Katsenaren. Dus gewoon dat we het samen doen. Dat is, denk ik het succes. We zijn een heel klein dorp, maar zonder verdere faciliteiten. Maar dit soort dingen, dat voorziet echt in de behoeften. Ja. Dus het is 3 keer per week open en dat is net mooi om wat kleine boodschapjes die je nodig hebt, of grote, dat kan ook. De supermarkt telt zo'n 700 producten. En dat levert niet alleen winkelend publiek op, maar er is meer. Zoals een koffiehoek waar mensen elkaar ontmoeten en gewoon even een praatje, even hoe is het met jou en wat speelt er zo. Gewoon gezelligheid. Er zijn ook mensen alleen. Nou, en daarvoor is het natuurlijk helemaal geweldig wanneer je toch eventjes een praatje hebt. Ja. Dus die sociale functie is eigenlijk minstens zo belangrijk. De gemeente Noord-Beveland ondersteunt Albert Kleintje van harte en gaf onlangs nog een financiële bijdrage. Wat vindt u ervan dat er zo'n buurtsuper dat lukt hier? Geweldig. Ik hoop dat hij hier blijft, dat het nog lang mag duren. Ja hoor, prima. In verzorgingstehuis Ter Schoren in Terneuzen rijdt vrijwilliger Piet met een kar vol LP's langs bewoners. En op verzoek worden er dan plaatjes gedraaid. Cliënten genieten daar enorm van. Het brengt vrolijkheid, maar ook emoties naar boven toe. En mensen leven daarvan op. Dat is ontzettend leuk. Veel herinnering. De mensen kennen je na 8 jaar. En wat voor plaatjes speelt u allemaal? Voornamelijk Nederlandstalig. Een beetje jaren 50, 60.
De LP-kar komt om de week in een andere woonkamer langs. Bij mensen met dementie heeft muziek een groot effect. Het kan heel veel vrolijkheid brengen, maar vaak zien we toch ook wel mensen die geroerd worden door een bepaald liedje wat ze uit het verleden herkennen. Brengt hun terug naar dat moment. Maar ook heel veel plezier, dansen, meebewegen op de muziek. Nou, voor mij is het heel bijzonder. De mensen genieten ervan. Daar doe ik het voor. De dag startte vandaag met een prachtig zonnetje en we hadden al voor het middaguur de 20 graden te pakken. Maar in de middag nam de bewolking toe op nadering van een frontaal systeem wat vanavond gaat overtrekken. Nou, vanavond dus de passage van een regenzone. En die kunnen we in het begin van de avond al verwachten en zal rond middernacht het oosten van de provincie verlaten hebben. Morgen blijft het ook overwegend bewolkt en wordt het 22 tot 24 graden. In de avond trekt er weer een frontaal systeem over met regen. De wind neemt aan de kust dan toe naar krachtig en daar zijn ook windstoten mogelijk tot 70 en lokaal misschien 75 km per uur. Gedurende de nacht wordt het dan weer droog en de wind neemt weer af. Dan de vooruitzichten. Dinsdag is het zonnig met lokaal kans op een lichte bui en een maximumtemperatuur van 20 graden. Vanaf woensdag blijft het droog en vanaf donderdag gaat dan ook eindelijk de temperatuur weer richting zomerse waarden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel fijne zondagavond.